In de jaren 90 nam het aantal mensen dat de Nederlandse nationaliteit kreeg enorm toe. Daarom werden er aan het begin van deze eeuw strengere regels ingevoerd voor mensen die de Nederlandse nationaliteit wilden krijgen. Toch zijn er dat nog altijd ruim 20.000 per jaar. Ook in de gemeente Remun wonen mensen die de Nederlandse nationaliteit kregen. De gemeente Remun laat dat moment niet onopgemerkt voorbij gaan en organiseert een ceremonie voor de nieuwe Nederlanders. Het is inderdaad een heel bijzonder dag weer vandaag Nederlander. En dat betekent dat ze allemaal de rechten en de plichten wat iedere Nederlander heeft ook krijgen. Dus wat dat betreft denk ik, ze zijn één van ons vanaf vandaag. En ze zijn onderdeel van ons samenleving, van onze stad. En ik denk dat het heel belangrijk is voor hun en ook voor de stad Remun. We hebben elke 6 weken hebben we een ceremonie. En dan komen zo'n beetje gemiddeld zo'n 15 mensen per ceremonie. En één keer per jaar hebben we een centrale ceremonie. Dat is de echte nationale ceremoniedag. En dat is altijd op 15 december werd die gevierd. En dan komen alle mensen die het afgelopen jaar Nederlanders zijn geworden. Dus dat is de grote ceremonie. Tussendoor hebben we het om de 6 weken. Ja. Voordat de mensen hier in aanmerking komen om op deze ceremonie te zijn, moeten ze dan nog iets van een inburgeringscursus doen, zoals ze dat vroeger wel eens zeiden? Ja, dat is een van de eisen. Er zijn een heleboel eisen verbonden aan het verkrijgen van het Nederlanderschap, zoals dat zo mooi heet. En een van de eisen is over het algemeen dat ze moeten zijn ingeburgerd, dus een inburgeringsdiploma hebben gehaald. Er zijn wel wat uitzonderingen op, maar ja, dan hebben ze er nog wat andere eisen. De belangrijkste eis is dat iemand al 5 jaar in Nederland is met een geldige verblijfsvergunning. En dan hebben we dat er ingeburgerd is, ja. Dus het zijn geen mensen die net het lijn binnen zijn gekomen die hier vandaag zijn? Nee, dat is een zeldzaamheid. Er zijn een paar uitzonderingen. Dan kan het zijn dat ze, hoewel ze pas net in Nederland is, toch in aanmerking gekend komen voor de Nederlandse nationaliteit. Maar dat is uitzonderlijk. Ja. We zijn voor in de gemeente Remun. Zijn dat allemaal inwoners van de gemeente Remun die hier zijn vandaag? Dit zijn allemaal inwoners van onze gemeente. Zo kennen ze dus nog gewoon in elke gemeente. En wie groter de gemeente, wie drukker dat men de ceremonie moet haaien. In de gemeente als Amsterdam hebben ze volgens mij elke 2 weken een ceremonie. Want anders dan zitten ze gelijk met een paar 100 mensen tegelijk voor de ceremonie. Ja. Ze zijn Nederlanders, ze zijn een van ons en ze kunnen aan alle rechten meedoen, ze kunnen aan de verkiezingen meedoen, ze kunnen gekozen worden. Dus wat dat betreft, ze kunnen paspoorten krijgen. Dus wat dat betreft, ik ben blij dat ze tot onze stad behuren en tot onze inwonersgroep. Nederlander kunt ze niet zomaar van de ene dag op de andere weer. Hè? Er zijn nogal wat eisen. Wat vind je persoonlijk daarvan? Ik vind het prima dat inderdaad goed gekeken wordt of de mensen die wat hier in Nederland permanent willen wonen, dat er gekeken wordt dat ze aan bepaalde vereisten voldoen. Omdat ze ook volwaardig kunnen participeren in deze samenleving. Dat vind ik heel belangrijk. Bijvoorbeeld Nederlands leren spreken? Dat is voorwaardelijk denk ik. Maar als ik in Turkije of in Marokko zou wonen, dan zou ik ook de taal van dat land willen spreken. Om mij ook inderdaad te integreren en mee te kunnen doen in die samenleving. En dat is dat nog wat je deze mensen met wil geven vandaag als ze het Nederlanderschap krijgen? Geniet van deze mooie stad, van deze mooie land en van onze cultuur wat we hebben. Het multiculturele wat wij in Nederland hebben. En doe vooral met en gang in verenigingen meedoen en doont als iedere Nederlander met in die samenleving.